En dat one taki you ready baka. Asana weekend. Thank God it's Friday. Tenzij je morgen op de zaterdag weer moet werken. Dan we biggen maar alle den dekkelisten. San subscribe tapa YouTube channel. Hi semba sipaliwin. Boko pondo. Den bus pick-up truck en taxichauffeurs. Personeel van grote en kleine handelszaken. MST zit afverkeerd. Bikers unit in de stad. Pipefitters, loodgieters, brandweerlieden in Akazerne. Zodat die tap apos. Dan kom ik you. Santoon into SCCN. With this. Na a decaloog. Afgestudeerd van decalogisch faculteit. Gespecialiseerd in die decalogische wetenschappen. Master in decalogie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek. En dan im geberekend is de ube op de dag van Wong Jawa. Nanga de Wong Bokman. Ik heb het over de dag van de viering van de inheemse immigratie. Nee. Correctie. De inheemse zijn niet geïmmigreerd naar hier. Den bende, dus zij waren er al. Want stel je voor, hoe ontdek je een land waar er al mensen wonen? Oh, dat is gewoon, ik ga door de zee, je ziet de auto. Oh, is ook niet ontdek een auto, dus je kan denken, yes, kotos, roto, dadelijk zo. We arki. Zie, luister, hoor, begrijp en verstaan. Het was gisteren de dag van de viering van de inheemse dag. De dag van de mensen die traditioneel daar al woonden. Over de hele wereld is dat zo. En ook de viering van 128 jaar Javaanse immigratie in I Love SMA Suriname. Zo. Want die sap taka sans ben chawapchin jugu in Marienburg jugu sa. Want a hele meneer van de tweede keer. Besinga chunda penanga edi asan mek den taki sa den wani medumi egi sa. Je leest tekening en volvoer. Dus asan bengers wan confrontatie. Nee, geen confrontatie dape. Want ik zei dat meneer Somadio begeef aan de kijk. We gaan niet meer naar monument. Wat een monument. Je weet ook niet meer gaan bij die monument. En dan zelf denkt dat monument is een man met money. Nee, hij bedoelde monument. Dus er vonden kransleggingen plaats bij het monument daar te Marienburg en in geberekend taki. De feestelijke activiteiten waren erg druk. Jare Kepang, helikopter bekameki vreeluku abraher Marienburg van Marienburg ziet eruit. En if you naar Marienburg kun je gelijk checken als je dak geverfd moet worden. If je leest tekening en volvo, zou je taxibedrijf. Naar zeggen van de hele meneer voor de tweede keer is de Javaanse Surinamer overal geïntegreerd. Niet alleen met hun verlaagde auto's en hun mooie sound. Nee. Overal waar je kijkt zie je de Javaanse Surinamers terug in de rechterlijke macht. Bij het Openbaar Ministerie. Als minister, als beleidsmedewerker, onderwijzer, leerkracht en stewardess. Alles overal zie je de Javanen. Zo. Je leest tekening en volvoer. Dus ze zijn helemaal geïntegreerd. Lid van hele meneer voor de tweede keer. Bim Takasani. Ook op deze gelegenheid van de viering van de dag van de Wong Jawa daar in Marienburg. Dat hele meneer voor de tweede keer. Tevens de voorzitter voor de Nep den People Nationale Nationale Democratische Partij verwelkom want toe jongleden zijn Dorothy in NDP, want anderen komen uit PL, anderen komen uit de hulpjes van Bouta HVB, maar nu zijn ze rustig bij de NDP NDP. Ze zijn verwelkomd door Desiree Delano Bouterse himself. Zo. Imsabi, taki Little Somo, a.k.a. Enrique Ralim. Ben dama sabe chara heer ceremonie dape, want im gebreken ik was al bang dat ze misschien
zien wat Jugu Jugu en ruzie zouden maken tijdens het vechten. Nee, gelukkig is dat niet gebeurd. Meneer Hendrik Sakimen. Oh, wacht even. Amas no bij de ex-assemblée-lid. Wacht die werkelijk? Ex-DNA-lid Hendrik Sakimen en Sakademen, dan man Dorothy Nona NDP. Im gebreken, hij sloot zich ook aan. Dus afas van Bouters, een hele meneer Sekama Anu. Dus hij heeft zijn hele handpalm losgeschud. Ik kan stellen voor een handdruk van bijna 3 minuten. Maar Sekama Anu. Dus wie zijn maar kloppers in de handjes, blij. Het lukt niet meer zo. Im gebreken. Deze politicus is van de PL naar de HVB. En nu is hij helemaal paars. Paars tot is een, ik bedoel, zijn pet en bril, dat bedoel ik. Zo, Arkino. Wij lezen tekening en Volvo. Dus de feestelijkheden. Dat ben naar Marienburg. Ben de lek van Psycho besingetak. Jan Panees day na een feest day. You probleem, ano mi probleem. Maar een hele meneer geeft aan dat er veel werk te doen is. En dan ben je bereid alle de nieuwe NDP'ers die komen te wonen in een partij voor. Dat die Dorothy na NDP. Smouw kost you, smouw tax aan you, maar gewoon den probleem, no mag tro you probleem. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En je kent Slim. Ik bedoel Slim van Mighty Crew. Want hij zong het en als je de Surinaamse danshaalmuziek ook waardeert zoals ik het doe. Is dat mijn loop de ouro danshaal pokoe sernang. En met zijn big up die alle de acteurs en artiesten hoe toen der tijd. Is dat toch you ready voor gwen wa actie. Is dat lang aan mijn actie even fan aoli. You ready voor gwen na actie. Zo. We als Surinaams bedrijfsleven. De vraag is gesteld. You ready voor gwen na actie. Sa je doe if de man dat fan aoli. Sa je doe if de man fan aoli. Zo. Onderzoeksresultaten in de olie-industrie brengen het bedrijfsleven in verlegenheid. Maar er is hoop. En wat is hoop? Hoop is uitgestelde teleurstelling volgens mij. Zo. Im gebreken. Taki als en indien. De ma verzet a olifant vos akus. Voor I Love SME Suriname a kondre pewetang. Zijn er maar een handjevol lokale bedrijven die afgestemd zijn op deze wikkeling van de honden. Dat want taki. If Asan Dorothy, Sofara, takuko verzet a olifant vos a kus in Sernanja, dan a gerleki, boevoer voor de Sernam bedrijf, no man doe, leksa slim besingi, you ready voor gwena actie, stel je voor tak tamara ufen a oli, stel je voor dat er werkelijk, nee, dus laat me voorzichtig praten, want meneer Elias heeft gezegd, niet dat er niet is, of dat we moeten kijken als het er is. Het is er, we moeten het alleen vinden. Maar na zeggen voor Rudolph the Red-Nosed Reindeer Elias, dan ma vindt aki, if amaluku de fassie hoe de honden gewikkeld worden en de realiteit, dan zijn er niet veel Surinaamse bedrijven die diensten, goederen en producten kunnen leveren om te voorzien in de exploitatie van de olie voor onze kust. Zo. Je leest haar tekening en Volvo Arkino. Zo. Volgens een baseline studie van Dia Global Inc. Dan naar schatting is er meer dan 6 miljard US dollar trom te verdienen, maar de bedrijven en het bedrijfsleven hier in Suriname, de mannen met een berekening voor een berekening dat het is. En de kans is groot dat juist veel buitenlandse bedrijven hier te landen zullen moeten komen om te assisteren in de manier hoe die honden gewikkeld zullen moeten worden. Dus ik bedoel in die ontwikkelingen als en indien oefen zet a olifant zo, nee, en als wanneer we het hebben gevonden. Je leest haar tekening en Volvo. Dus dat hem berekend. Tak na zeggen voor meneer Elias, de Red-Nosed Reindeer. Nee, ik bedoel meneer Rudolph Elias. Dan bigi ready voor goeie na actie stel je voor tak tamara de mafin aoli. Tapadek. En vanaf maandag geen dienstverlening door de onderwijsinspecteur. Zo. En voor die kwaaie jongens op Mulo, LBO, technische school, jullie kennen dat ding.
Want als je aantal berekende vijven te veel zijn, dan weet je nu al dat je naar tampoko jantje. Je weet het, niemand hoeft je te zeggen. Je hoeft niet te doen alsof je verrast bent. Van, plotseling krijg je een rapport. Maar ik weet niet, maar ik weet niet hoe ik over ben. Je wist het al lang. Competitief is like Judas. Maar, hoe dat eerlijk man. Je weet, vanaf die laatste repetitie weet je al als je overgaat of niet. Punt. Niemand hoeft te doen alsof ze het niet weten. Maar je weet, als je 2 keer bent gedoubleerd in een klas, of 2 jaren na elkaar bent gedoubleerd. Met doubleren bedoelen we tampoko jantje. Oké, zuiver je bent blijven zitten. Dan weet je dat je dan dispensatie moet gaan aanvragen, toch? Hoe dat doen? Nee, nou hinderlijk staan je. Want dan kom je bij inspectie. Je hebt 3 keer uniform netjes. En dan eeuwig, je hebt tak belief. En dan, ik ben een tof vrouw dat je bij mevrouw Berenstein. Dat is voor mij al met pensioen. Dat vrouw look is dat ik ze schuin onder die bril naar je. Je hebt grappen gemaakt. Dat heel jaar. Dan zit je hier als een verlegen awari. Nee, die leerstof was... Die leerstof was moeilijk voor jou alleen. Nee, dat was die goede oude tijd van toen. Zo, maar Arki, na zeggen voor Stephen Rutsch, voorzitter van de Bond van Inspecteurs bij Onderwijs, dan nou de... Want je koefkavisatie de mogelijk onderweg laten we dat redenkundig en taalkundig ontleden. No zo. Koevolk if u kan die aheerdecologische klas dispensatie ingeval ze het niet hebben gehaald. Zo. Maar ik denk wel dat in decologie een cursus die je volgt ja, je moest over toch? Nee, je wil lezen tekening. Die mensen in Dordrecht, geen dispensatie. Goslar geen dispensatie. Nee, oké, Arkino. Zo. Hij vertelt verder dat de inspecteurs stiefmoederlijk worden behandeld. Oké, de inspecteurs, worden stiefmoederlijk behandeld. De lidwoord. Inspecteur, kom op. Daar houdt het al op zo. Maar im geberekend, taki de man bedien om een commissie. Per een taxibedrijf Full Tank Committee, een presidentiële commissie onder leiding van de raadsadviseur Eddie Josefzoon. Ook toen een taxibedrijf naar ex-minister Schrek Nico Vrek. Ik heb het over meneer Robert Pneu, die nu de Pneu is geworden in dat ding. Is van hij is nu ook aan de kant gezet. En in een gesprek, de man begeeft aan dat ze willen worden uitgenodigd voor een taxibedrijf. Bonus over de positie. Want eigenlijk de man herschik asan. En dan wisten ze niet welke positie ze zouden krijgen. Dus de ready voor gewoon actie. En de gewoon actie heeft dan ook eens een boom positie. Want ze willen een goede positie. En willen zekerheid hebben. En die wan boom cheese lonen. Ik zei, als hij go bakken om een sentiment. A cupula arkino. Zo. De benzineverhoging die de mensen krijgen is al lang achterhaald. Dus als sentiment moest komen te wanen. Morlof. Dus if allasam tango zo. Dan vanaf maandag is de dienstverlening van onderwijsinspecteurs niet gegarandeerd. Dus zo kunnen alle dispensatiegevallen in gevaar komen. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. Aliberti di sonata goso. Presidenti Bouta di sonat atawokoso. Den tabuta gamang asama kalio atabuta gama jafotaki. Atawokoso man. So. Wel agerlek asan ne wurokoso. Want utegik batak akuf kafisatie die komen te wanen in atordis. No lukulek ay kabalebo no de. Het schijnt niet nu op te houden. Want uyeretak amachaulo beleg een persconferentie bij een taxibedrijf Full Tank. En ze hebben hun misnoegen kenbaar gemaakt over het benoemen van Albert Aboykoni tot gamang der Saramakaners. So, Albert die asanata goso. Nee, nee, Albert asanegoso. So. Want im kabarika tak me bar, hi semba samaka, die nono de taika. Tapadek. Naar zeggen voor meneer Landveld. De hele meneer voor de tweede keer. President zijner excellentie Desiree Delano Bouterse. Met een ernstig fout. Want meneer Ernie Landveld geeft aan dat ze president Taki in een motivatie die keus die emmeki de mam zo ramatak nee atawokoso. Nee, dat ding werkt niet zo. Het groot opperhoofd der Saramakaners wordt niet gekozen in Paramaribo, maar hij wordt gekozen in het binnenland. En wanneer hij gekozen
gekozen is in het binnenland, wordt hij gebracht naar de stad om beëdigd te worden. Hij wordt niet gekozen hier. Je hebt hem net ook zo. Im geberekend taki. In een motivering. Voor een hele manier voor de tweede keer. Waarom de keus voor Albert Aboy Koni? Want tapali bagba we jere taki Albert Aboy Koni na NDP en Bouta na NDP. Daarmee kan ik Albert zo wakti. Nee, en ook dat een hele manier voor de tweede keer taki. Hij heeft in zijn motivering aangegeven dat hij heeft meegenomen de kennis van de persoon met betrekking tot de cultuur. En dat is heel belangrijk voor de stam, voor iemand die Gramang wordt, om dat te begrijpen. Naar zeggen voor meneer Ernie Landveld, dat is dit een grote misstap van de president. Want iemand die de cultuur kent, want die Saba cultuur of de Samaka, Saptaki, want brada nee volg, want brada op in Gramanschap. Dat is helemaal fout. Dus if een president geeft aan dat op basis van een kennis dat hij kies, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Op basis van een kennis dat hij met een keus van op Albert Aboy Koni, dan is dat helemaal fout. En dan next no fout, next no boom, een fout. Oké, zo, jullie is tekening en volvo. Im geberekend, dat baka die de man bezit van Grand Cruto, nanga Aladdin kaptein, nanga den basha voor binnenland, voor hora Grand Cruto, na lok to tap zeewe bedoel, dat president Bouterse leesa tekening en amayera tori plus ama smeerseipsa. En heeft toen met spoed al deze vertegenwoordigers, kapiteinen en bashas laten komen naar de stad. In aanwezigheid van al deze mensen, dat heeft hij duidelijk gemaakt dat het Albert Aboy Koni wordt. Nadat ze hem al hadden gezegd, het gaat geen Albert kunnen zijn. Dus dan maar meka sanko overleg. Ano midu, misenkar unu en mitakanga unu en na utei mitakam de Albert. Oh! Dus agerleki den damer tapa veld of verstama die sametagja, want agerlek bouta seta diagramba. Dus dat omluku heeft nou een omsingeling, wan kerkhof of nou een forsing voor druk denk je wat uku uno Sabrina ete. If you aan een grootmeester in een lees den tekenen disi. Ik ga toch met Matibor, oké meneer Assen, je moest volgen disi. If je aan een damer, je moet 16 zetten vooruit kunnen denken. Je hebt hem dit ook zo. We arki, zie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Ook toe de aankondiging dat als er problemen zullen zijn, dat de Gramang desnoods ondersteund door militairen en politie in het gebied zal komen werken. Ook dat is een probleem, want im geberekend taki. De Samaka geeft aan, bij mondevoed en kapitein dape, taki if na jugu de wanita lekva kaskavel be sutamungo abebari bam. Want dat man taki, we ben hem no akara kapitein is aan taka sanjere, maar uyusere volg in de branding. Toch? Oké, ator bij in de branding, in wa echte branding, pa kapitein taki, asan gerleki, lekva bauta befitanga loni, asawa kofitanga des masamaka, ma fitia da kantape akahol arbel ta foto, mek Albert de Gama ja foto, anafko alibanda. So, maar uit decologische informatie, door Jeremia dat de belediging, niet belediging. Dat de beëdiging van Albert Aboy Koni die vandaag zou plaatsvinden, volgens mij op pauze is gezet. Maar om check en conformeer het voor Jeremia als het werkelijk zo is. Decologische reportage vanavond. Je leest haar tekening en volvo. Tapadek. Zodat hij, hey! Utampude, ja, hanta say vlak, no chantra mafro, faya bedoel zo. Wel die ubem tegi in a aleke roots. Tak gado me gronta pusiksi day, ewan day, gado rus, gado mek manengre info day, ewan day, gado. Baka di gado me kumasma. Nooit moro gado rust. Nee, hoe de ernstig nee komt tegen echt. Nou, een san zou je vergeten, maar het is de realiteit. 2 politiemannen en 2 militairen kregen woensdagavond ruzie in het district Marouwijn. Het begon toen de militairen die in een personenauto zaten vermoedelijk de vrouw van een politieagent lastig vielen. Zo, is ie?
Mitegi ba gado me grond tapu 60 day. En day gado rust baka gado me kumasma. Nooit moro gado rust. Want de agent sprak hem aan en dit leidde tot een woordenwisseling. De militair stapte uit de auto waarna de ruzie verder ging. Een van de militairen loste daarbij een schot in een heer oneenigheid, maar gelukkig niemand raakte gewond. Het kwam zover dat de mannen bijna op de vuist gingen. De militair trachtte hen uit elkaar te halen, maar de ene militair bracht die politieagent 2 koffums toe. Dus ik heb het over vuistslagen in het gezicht, waardoor im geberekend tak nosotros con Bosnië-Herzegovina plus akon bigi poika. Daarmee bedoel ik, zijn neus bloedde en was opgezwollen en die de mango jere precies sanchara probleem. Tu blaka man befetti fuwa uma ede. Ja, werkelijk, eigenlijk de man befetti fuwang uma ede. En het motief is volgens de verklaring van de politiemannen dat de vrouw van een van hun werd lastig gevallen door een militair. Dus volgens mij zeker zodat die tegen vrouw. Die van mij is groter dan die van je man hoor. En je weet het niet nou. Ik ben militair. We hebben grotere dingen. Hij bedoelt de wapens. Dame. Hij bedoelt de wapens. Maar ach man. Nee, dit is logisch toch. Skotu etja, wan glok. Zodat hij op aka. Dus nee, dat hoe bedoel. Afmatova, a Kalashnikov en de Russische ekaring. Kalash. Zo. Dus maar volgens mij, a dame begreep pas aan verkeerd. Die van mij is groter dan die van je man hoor. Je weet het niet. Weet die van mij niet zien. Het schiet automatisch hoor. Als je het even aanraakt, schiet het al. Oh. Zie je een miscommunicatie. Maar zo is je Sanchara probleem. Want de eerste man die op aarde was, had een heel mooi huis. Maar dat tek wan vrouw alas huis en al. Dus gado me gronta pusik si day en wan day gado rust ma baka di gado mek umasma. In een geval is in Marwina is tak wan vrouw chabigi probleem. Dus nooit moro gado rust. Decologisch bekeken. En im geberekend tak verhoogde politiecontrole op donkere ruiten. Dus alle de kantoren basis zijn zo'n secretaris. Zo, dus alle de kantoren basis. De massa 5% voorzichtig, want ter plekke en direct aten moest worden verwijderd. Aan een joke weer Mickey. Want im geberekend. Het ziet er naar uit dat de politie is ontwaakt uit een winterslaap. En heel actief, super actief demanden momenteel. En er vindt vooral controle plaats op donkere ruiten. Verder mij check, Luku en Volvo. Sana a sterkte. Foe, je begint dingen samen bedoeld. Sana a sterkte. Na 5%, 3%. Eva doen roetum si kantoro. Gelijk verwijderd. Je leest haar tekening en Volvo. Tapa dek. In de boer Brooklyn en Teutak Brooklyn, dan bedoelen we Munder en omgeving. Dan geberekend taki asan lopen uit de hand bakka tussen politie en militairen. En asan zo betaki akon bakka. Die van mij is groter dan die van jou. Dan ga die van jou halen, laat me zien nog zo. Wel, im geberekend taki. Woensdag jongsleden haalde een politieagent zijn dienstwapen en een houwer tevoorschijn toen een ruzie uit de hand was gelopen die ontstaan was tussen 2 buren. Dus olangakbare maar dit is Orno Moximorion, een politieagent die woont naast een militair, maar die militair is ook veiligheidsman van de VP. Zo, we komen bar alle de man van veiligheidsteam dat ben af de vicepresident. Wat is dat de mij volgen decologie? Jongen, hij is soldier man, jongen, soldier man. Even vrouw belly. Je know maar vrees ga also tegen vrouw bel de politie, want je zou boem sabopsa if you bent door het kassa elso. Dan nee, look, soms moet je ook kunnen voorkomen. Dat is logisch toch? Dat is logisch zo. We arki, zie. Luister, hoor, begrijp en verstand. Geruime tijd ba. Den toeburen is nobe warafaya. En toen den toezonen kiestrobi. En een van die dochters kwam erbij en probeerde ze uit elkaar te halen. Moeder kwam erbij tifkebas en kontrola heer schermutseling. Bij klappen kon fadong isabitok. Familie trobi, familie fetisa. Was aan een familie A, even familie B. Alas aan het tel. Loskop oma. Alas wat sani. Dus je begrijpt wat ik bedoel. Zo is jugu zo. Maar im gebarikem taki. Bakap die atori alai ben korukba. Dat is masana familie voor een militair. Sabel militair voor Dorothy leg Rambo en Amanda schreef race gua osso. Loko.
Alle de wapendragers, in het geval die mogen op typisch advies. Yusref Nafgauso, bel de politie. Omdat het gaat altijd uit de hand lopen als jij zelf naar huis gaat. Nee, omdat Isa Boomos opzet. You sabi toch zo. Dus hem geberekend dat die asu dat die. Hey, race door of zo. Dan man go actie buurman. Buurman, sana sanfi buurman. We buurman bet nap wakte na een glok na een oor en kom seki, kom play seki manu. Da buurman no, nap na een glok met zo'n houwer. Dat is op zijn asu dat hij doet ook. Amalongo teka af matova a Kalashnikov die meki in 1947 door Mikhail Kalashnikov. Zo, we daar longo baka na een aka. Buurman na een glok na een oor. Longo is dus, nee, maar koko even eerlijk. You dan gaan glok. Wapendragers, om mijn patron gaan glok eteki. Oké, om mijn patron gaan AK7. Oké, AK versus glok tegen. Scherp schutter tegen, repeterend vuren. Wel, als zaak die onderzoek, want zowel de politieagent als de militair hebben aangifte gedaan. Dus in een heertordisi, dan hoe dat zaak die onderzoek voor Sabrina Suma na afaya de maina tordisi. Glok versus AK, Suma baat. Je leest dat tekeningen volvoer. Maar, im geberekend dat asana weekend. Teken rustig. Als je gaat stappen, toertonnes taxi 1690. Je wordt gezet en gehaald. Plus, ik kan app den. Toe is je met een makkelijk die schrijfie. Maar als je gaat ze tap akade, hoor rekening, glaasje op, laat je rijden. Laat alles dat een probleem kan brengen. Maar rustig achterwege. We die zien. Ben de adecoloog. Afgestudeerd van decologische faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschap. Master in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in je EG-programma. Tapada.